Inwoners van Nes op het Ameland zitten net te wachten op nog een hotel in het centrum. Dat zei het Dwarpsbelang Nes in reactie op plannen met het oude Rabobankkantoor. Ondernemer Erik Kooistra van Dokkum wil daar graag een luxe hotel van maken. Maar dat zocht het dorp net zitten. We hebben hier al redelijk wat horeca in het centrum van Nes. En ik denk dat de inwoners van Nes niet zitten te wachten op een nieuwe horecaactiviteit. Dat brengt alleen maar meer drukte en onrust waarschijnlijk. Dat hoeft niet altijd, maar daar zijn we toch wel een beetje bang voor. En de leefbaarheid in het dorp Nes staat onder druk. Dat is gewoon onze grote zorg. Naast het Dwarpsbelang had ik een groep van 15 inwoners van het centrum van Nes een brief stuurd onder de gemeente. Nevens de inwoners stiet het centrum van Nes de laatste jaren al bot onder druk. De zwak afpraat wezen dat er voor eerst geen nieuwe horeca bij komen zoeken in het centrum. Dwarpsbelang had tiesdje een peteer bij de gemeente Hoorn. Die wil op dit stuit net reageren. Uit zijn dat er nog geen verziek van een bestemmingsplanwijziging binnenkwam is. De gemeente die zit te wachten natuurlijk op het verzoek wat er komt. En die zal dan de planologische wegen moeten gaan bewandelen. En de raad moeten consulteren van hoe hiermee verder gegaan moet worden. En of het past in het huidige beleid wat de gemeente kent. Als het om een dwarsbelang leidt, wordt er zocht om een andere bestemming van het gebouw. Want het draait net alleen nog om de toeristen, maar ook om de bewoners. Je moet een juiste balans zien te vinden tussen het economisch gewin en de leefbaarheid. En dat is het hoofddoel waar iedereen ook naar streeft. En dat zal ook een uitdaging zijn voor de toekomst.